De aflossing staat klaar. En dit is een uitgelezen kans voor Standaard om wat terug te doen. Druk overleg. 5 withemden daar. Er blijven er 3 over om te trappen. Carcella kan het. Dat heb ik al gezien dit seizoen tegen Lokeren. De Fer kan het ook. Het wordt Carcella, denk ik. Dat denk ik ook. Daar komt Carcella. En het trapt hem open. Ja, te weinig overtuiging in die trap. De bal kwam niet naar beneden.